Yo, tof dat je kijkt naar weer een nieuwe video. En zojuist heeft Raymond zijn auto hier naar binnen gezet. Hij komt helemaal uit Alphen aan de Rijn. Een Twingootje, hè? Hij zag de video van Boas. Die kun je hier, denk ik, zien. Klik daar even. Met het resultaat van die zwart-witte camouflage. En het leek hem heel erg vet. En dat gaan we vandaag op deze auto maken. De auto heeft hier en daar een klein beetje schade, hè? Maar ja, goed, als er straks een ander printje overheen staat, dan zul je dat niet meer zien. Verder, ja, het is gewoon een saaie, grijze auto. En hij zal wel weer nog meer grijs worden. Alleen dan wel met hele vette, strakke lijnen erop. Ja, de auto is helemaal schoon. Alleen toch, omdat hij, nou ja, wel weer een flink stukje mee heeft gereden. Hij houdt nog even het doekje eroverheen. Nou, deze komt wel mee. Hou nog even het extra, ergste stof ervan af. Dan nog even de auto ontvetten en dan kunnen we hem gaan afpakken. Dus het is wel weer veel voorbereiding. Maar dat hoort erbij. Afplakken van de auto en daarvoor gebruiken we deze handige tape met zeil eraan vast. De hele auto is ingepakt, maar ik moet nu eerst snel even naar huis, want het is vrijdag. En ik moet nog de video online zetten. Dus dat ga ik nu eerst even doen. En daarna kom ik terug en dan ga ik de auto verder sluiten. Oké, vandaag heb ik de video pas op vrijdag online gezet, omdat ik nog een kleine aanpassing had, waardoor die knop nog even in de edit moest. Maar hij staat online. Heb je deze video nog niet gezien? Check hem ook even. Ik ben dus live op tv wezen kräftig spuiten bij Zep Live Extra. Check de video, misschien ook wel. Ik zet het linkje in de beschrijving. Check hem sowieso. Nou, we zijn weer bij het atelier. En we kunnen nu dan echt gaan beginnen met het spuiten van de auto. Oké, ik begin met het inkleuren van de auto. Eerst met een basiskleur grijs en daarna komen de vlakken eroverheen. Dus dat gaan we nu eerst doen. Check. GoPro aan. Oké, de hele basiskleur staat erop. Nu gaan we laten drogen, daarna gaan we alle vlakken netjes afplakken. Maar dat kan natuurlijk nog niet als de onderlaag nog nat is, want anders zou de tape de onderlaag er weer aftrekken. Dus even wachten en dan gaan we zo verder met het afplakken en de opmaak van het echte design. Ik heb even een beetje gevoeld en volgens mij is het grootste gedeelte van de auto wel droog. De bovenkant heb ik net nog bijgewerkt, dus die zal nog niet helemaal droog zijn. Maar de voor- en de zijkant kan ik in ieder geval beginnen met afplakken. Dus ik ga nu de vlakken aanbrengen van het design. Ik heb zojuist het eerste stuk afgeplakt en de eerste kleur aangebracht. En het is nu tijd om de tape te verwijderen en kijken of het een beetje uitkomt zoals ik bedacht had. Dus dat gaan we nu eerst doen. Dit ziet er al super dik uit. Nu komt dus nog een donkere tint blauw-grijs eroverheen. Ah, nou wordt hij helemaal vet. Oké, ik had bedacht om nu eerst hier de donkere kleur eroverheen aan te brengen. Maar ik denk dat ik hem eerst gewoon rondom deze kleur helemaal doe. En dan later die donkere kleur. Want ik dacht, ik ga het eerst even uitproberen. Maar ik weet toch wel zeker dat dit vet wordt. Dus ik ga gewoon gelijk door. Helemaal met de hele kleur rondom eromheen.
En nu komt de tweede kleur. En ik ben net bezig geweest met afplakken en daaromheen dan afplakken. Maar ik kom er net achter dat het echt een veel makkelijker manier is om gewoon direct met mijn magische tape aan de slag te gaan. Daarmee maak ik mijn figuur en dan plak ik het gelijk af. Oké, de accu was leeg, maar ik heb dus inmiddels dit stukje helemaal mooi ingekleurd. En dan haal ik vervolgens gelijk hetzelfde eraf. Kijk hoe strak. De auto is helemaal klaar. Ik heb hem even naar buiten gerold. We gooien straks nog even een blanke lak eroverheen, zodat de verf nog iets beter blijft zitten. In de tussentijd de velgen eraf gehaald. En die gaan we ook nog even een leuk kleurtje geven. De auto is helemaal klaar. Hij is heel vet geworden. Ik ga je straks het eindresultaat laten zien. Maar voordat ik dat ga doen, vraag ik natuurlijk altijd eerst, doe even een blauw duimpje omhoog. Heb je een leuke vraag, reactie of iets anders wat je wil laten weten? Laat het dan even weten hieronder in de comments. En ben je nog niet geabonneerd op mijn kanaal? Abonneer je dan even. Dit is het eindresultaat.